Dan is het nu tijd voor een nieuwe editie van Zondag met Lubach Vriendjespolitiek. Zondag met Lubach Vriendjespolitiek. Waarin we kijken naar de politiek van één van onze vriendjes. En vandaag is dat Saoedi-Arabië. En dan denk je, zijn we vrienden met Saoedi-Arabië? Ja, Saoedi-Arabië is zelfs een heel goed vriendje van ons. We drijven handel, we vechten samen tegen terrorisme en onze koningshuizen zijn bevriend. Toen vorig jaar de oude Saoedische koning werd begraven, werden al zijn vrienden uitgenodigd voor de begrafenis. Dus ook onze koning met minister Koenders van Buitenlandse Zaken. De hoogst mogelijke delegatie. We gaan met de zwaarst mogelijke delegatie naar die begrafenis. Dan zijn we wel heel goede vrienden. Hoe zit dat? Nou, ik dacht zelf altijd, Saoedi-Arabië, dat is toch gewoon één grote woestijn met daarin een aantal steden. Maar toen zag ik 3 op reis. Het land is eigenlijk één grote woestijn met daarin een aantal steden. Oké. En ik ben gek op 3 op reis, vooral vanwege Floortje Dessing. Oh, daar kan ik avonden naar kijken. Dat vind ik zo'n leuke verschijning. Ooit was Riyadh een slaperig provinciestadje, maar sinds de jaren 70, eigenlijk sinds de vondst van olie... Floortje, wat hebben ze met je gedaan? In Saoedi-Arabië wordt Floortje Dessing gecensureerd. Dat klinkt niet echt als een land waar ik graag naartoe zou gaan. En wat ik me ook afvraag, is het wel veilig? Nou, even kijken wat het ministerie van Buitenlandse Zaken zegt over Saoedi-Arabië. Kijk, hier de legenda. Alles wat groen is, daar kun je dus gewoon naartoe. Kijk maar even mee. Helemaal niks groen! Waar is die legenda dan voor? Ze zetten er ook gewoon kleuren op die niet op de kaart staan. Ja, zo kan ik het ook. Hè. Kijk, de kaart van Drenthe. Alles met paars, daar wonen eenhoorns. Oranje streepjes, dat zijn de zwarte pistes. En de bruine stippen zijn de plekken waar je echt eens geweest moet zijn. Bam! Nou, Riyadh is de hoofdstad van Saoedi-Arabië en daar zetelt de koning. Dat is deze man, Salman bin Abdulaziz Al Saud, van het huis Saud. Maar zou het ook een goede koning zijn? Dat weten we nog niet, want hij zit er pas sinds vorig jaar. In ieder geval is hij in alles het tegenovergestelde van onze koning. Hij heeft de absolute macht, hij wordt serieus genomen door het volk... hij is in staat gezichtshaar te laten groeien... Het ziet er wel goed uit, hij kan het goed hebben. Maar verder heeft koning Salman de officiële titel bewaker van de 2 moskeeën. Terwijl Willem-Alexander hier bekend staat als de kraker van de 2 wc'en. Kom je nooit meer vanaf, Willem. Never forget. Oké. De belangrijkste moskee van het land staat in Mekka. Voor moslims is Mekka sowieso echt het walhalla van de islam. Want daar is de profeet Mohammed geboren. Elke vrome moslim moet een keer naar Mekka om 7 rondjes om de zwarte doos in de grote moskee te lopen. Misschien leuk om te weten, in die zwarte doos zitten 3 radio-dj's die een maand niks mogen eten. Dat is een beetje traditie geworden, vind ik. Nou, er zijn ook steeds meer mensen die zeggen, Mekka is een beetje massaal geworden, je wil er nog niet dood gevonden worden. Nou, voor die mensen is er de stad Medina waar de profeet begraven ligt. Medina is echt het Mekka voor alle moslims die alles in Mekka zijn geweest. Het clichébeeld van Saoedi-Arabië zijn de zwartgesluierde vrouwen en de publieke executies. Maar, zoals wel vaker, juist het tegendeel is niet waar. Het is een van de weinige landen waar de strenge islamitische sharia-wetten gelden. Zweepslagen, het afhakken van lichaamsdelen en de doodstraf worden gezien als terechte straffen voor criminelen. De onthoofde lichamen worden soms tentoongesteld. De Saoedi's zien het als misdaadpreventie. Ja, je kunt er de doodstraf krijgen voor moord, verkrachting, gewapende overvallen, het afzweren van de islam, herhaaldelijk drugsgebruik, overspel, seks tussen ongehuwden, homoseksualiteit en tovenarij. Het is wel een heel specifiek negatief reisadvies voor Hans Klok. Maar behalve aan goochelaars heeft de islam natuurlijk ook een zusje dood aan vrouwen. In Saoedi-Arabië mogen zij daarom niet autorijden. Ik bedoel, wij moeten wennen aan zelfrijdende auto's. Zij zijn daar nog niet eens toe aan de zelfrijdende vrouw. Wat zijn dat voor regels? Het lijkt soms alsof de hele wet daar alleen op de Koran is gebaseerd. Maar dat is maar half waar. De Koran en olie. Je grondwet baseren op een boek en je lievelingsproduct. Alsof Nederland zijn grondwet baseert op komt een vrouw bij de dokter en Brinta. Maar oké, Saoedi-Arabië heeft ook gewoon heel veel olie. Ja, luister maar naar Zembla. Ondanks de problemen voor de bevolking doet het Westen goede zaken met het Koninkrijk. Saoedi-Arabië is de grootste olie-exporteur ter wereld.
de grootste olie-exporteur ter wereld. Dat kunnen niet veel landen zeggen. Nou ja, ze kunnen het wel zeggen, maar dan zegt Saoedi-Arabië... kijk dan eens even Zembla terug. Dus ze hebben een koning, een Koran en olie. Waarom zou het ons vriendje zijn? Is het de baard van de koning? Is het de Koran of is het olie? Ik speel voor antwoord C. Olie! En dat is goed. Het is een beetje... Dankjewel. Het is een beetje zoals vroeger met Dikke Barry, weet je wel? Je was alleen vriendjes met hem vanwege zijn PlayStation. Verder was het gewoon Dikke Barry. Kun je denken, wat lullig dit voor Dikke Barry. Maar hij is goed opgedroogd. Sexy Barry. Maar olie is niet de enige reden voor onze vriendschap. Nederland en Saoedi-Arabië onderhouden brede relaties met elkaar, zowel op het terrein van veiligheid, bijvoorbeeld in de strijd tegen ISIS en antiterreur. Precies, we zijn ook vriendjes omdat ze ons helpen in de strijd tegen onze vijandjes. Want, laten we niet vergeten, IS, dat is pas echt erg. ISIS is onze vijand. Daarmee zijn wij in oorlog. Barbare, brute, verwerpelijke ideeën, in één woord onmenselijk. IS heeft brute en verwerpelijke ideeën. En als je denkt dat Saoedi-Arabië ook brute en verwerpelijke ideeën heeft... luister dan even naar deze meneer van Al Arabiya TV. Hij legt helder uit hoe verschillend IS en Saoedi-Arabië zijn. We are all Muslims. But that don't make us agreeing to what ISIS is doing. Yes, we do behead criminals. But we do not... exclusive. Like ISIS. Nou ja, onthoofden doen we natuurlijk niet in het openbaar. Ja, oké, wel. Maar niet heel erg vaak. Oké, eigenlijk best wel vaak. Wat een rotweek! Nou, laten we deze meneer dan even helpen. Kijk, links IS, rechts Saudi-Arabië. Doodstraf voor godslastering, doen ze allebei. Doodstraf voor homoseksualiteit, check en check. Steniging bij overspel, why not? Kindhuwelijken toegestaan, ook allebei. Hand afhakken bij diefstal doen ze bij IS en in Saoedi-Arabië. Ondemocratisch bestuur, check, check. En het allerbelangrijkste, is het een leuke vakantiebestemming voor Hans Klok? Nee en nee. En als je daar kritiek op hebt, dan gebeurt er dit met je. Raif Badawi schreef kritisch over het regime in Saoedi-Arabië. Hij is inmiddels veroordeeld tot een gevangenisstraf van maar liefst 10 jaar en 1000 stokslagen. Ja, blogger Raif schreef op zijn blog dat moslims en christenen dezelfde rechten zouden moeten hebben. In Nederland kun je dat gewoon zeggen. Je krijgt hoogstens wat PVV'ers over je heen. Maar in Saoedi-Arabië krijgt hij 10 jaar cel en 1000 stokslagen. En dat vinden wij allemaal walgelijk. Maar ja, Saoedi-Arabië is ons vriendje, dus we kunnen niet zomaar commando's sturen om die blogger te bevrijden. Oké, dan pakken we het gewoon internationaal aan. Met zoveel mogelijk landen zeggen, Saoedi-Arabië, dit kan gewoon echt niet. Verenigde Naties, kom er maar in. De VN heeft lijsten voor van alles waar landen op staan. En zo hebben ze ook een zwarte lijst. En Saoedi-Arabië stond ook op die lijst. Maar gek genoeg, 2 maanden geleden verdween Saoedi-Arabië weer van die lijst. En nu heeft Ban Ki-moon, de secretaris-generaal van de VN, gezegd... ja, dat heeft ermee te maken omdat Saoedi-Arabië dreigde geen geld meer aan de VN te geven. Wow, Verenigde Naties. Dus als je genoeg oliedollars betaalt, mag je gewoon mensenrechten schenden. Wie is er bij jullie in vredesnaam chef mensenrechten? Er is kritiek op de VN vanwege het aanstellen van een Saoediër als hoofd van de VN-Mensenrechtenraad. Wow, oké. Even een tip voor Saudi-Arabië. Als je nou ook nog de secretaris-generaal van de VN wil leveren, zaag dan ook nog de armen van die blogger eraf. En dan kun je zeggen, laat ze met rust, het is hun zandbak. En als ze daar bloggers willen knuppelen, hebben wij daar niks mee te maken. Maar intussen stuurt Saoedi-Arabië geld naar Nederlandse moskeeën om hun eigen gedachtegoed hier te verspreiden. Terwijl dat gedachtegoed dus vrijwel identiek is aan dat van IS, waar ze samen met ons tegen vechten. Dat is alsof iemand helpt om je auto te blussen en tegelijkertijd een Molotov-cocktail je buikkeuken inflikkert. Dat is... Ik beeld het heel goed uit. En ondanks al deze misstanden sturen wij onze koning en onze minister van Buitenlandse Zaken naar een begrafenis. Onze zwaarste delegatie. Kan iemand mij dat uitleggen? Ik denk dat het ook een kwestie is van respect tonen aan een land dat belangrijk voor Nederland is, waarbij op geen enkele manier de mensenrechten ondergesneeuwd raken. Ja, Bert, de kans dat in Saoedi-Arabië de mensenrechten ondersneeuwen is 0. Gezien de totale afwezigheid van allebei die dingen. Maar
zoals dat zo vaak gaat, als er 1 Bert over de dam is, dan volgen er meer. Oud-bondscoach van Oranje en thans van Saoedi-Arabië, Bert van Marwijk. Hoe heb jij het morele aspect van dit contract afgewogen? Want het is niet het meest frisse regime in de wereld. Nee, maar Willem, dan kunnen we nog wel een tijdje doorgaan. Hè? Dan kan je ook bijna nergens meer heen. Nergens meer heen, wauw. Bert. Hoezo nergens meer heen, Bert? Onthoofden ze tegenwoordig mensen in de eredivisie? Executeren ze middenvelders in Serie A? Mogen de spelers in de Premier League trouwen met die kindjes waarmee ze het veld op komen lopen? Heb je nog een ander excuus, Bert? Als onze koning daar op condoleancebezoek gaat, dan daar wordt niks van gezegd. Dus als de koning het doet, mag iedereen het. Maar dat is dus precies het probleem. De koning is toch een ceremonieel baken. Dat zit in zijn familie. En hij moet daar dus niet meer naartoe. Want door dit soort beelden lijkt het alsof we heel close zijn. En dan gaan dus alle Berten baantjes aannemen in Saoedi-Arabië. Het wachten is op Bert Visser. Die al, ja... Als een soort hyperactief kind gaat hij in die veel te grote zandbak rondrennen. Of Bert van Leeuwen, die in het familiediner probeert om de prinses en 30 vrouwen dichter bij elkaar te brengen. Ja, ik weet niet. Ik heb gewoon niet het gevoel dat ik op de eerste plek kom. Nee. Kijk, het is altijd goed om in gesprek te blijven. Je moet niet alle banden doorsnijden en afhakken en ophangen. Daar zijn die Saoediërs die wel verandering willen, zoals die blogger, ook niet bij gebaat. Maar je komt er eigenlijk gewoon niet uit. Het is olieprincipes. Stel, ik woon in een dorp en mijn auto is leeg en er is maar 1 tankstation in dat dorp. En ik heb gehoord dat die pomphouders een vrouw slaat. Maar ja, ik heb benzine nodig, dus ik ga er waarschijnlijk toch tanken. Maar ik ga natuurlijk niet gezellig bij die gast op bezoek of mee naar de begrafenis van zijn vader. Willem-Alexander is onze nationale mascotte. Die stuur je als je wil zeggen, wij vinden jullie gezellig. Hier is onze gezellige bolle oranje beer die wat handen komt schudden. En dat de koning en Koenders naar die begrafenis gaan, dat suggereert dat we meer zijn dan handelspartners, namelijk vrienden. En dat we dus eigenlijk goedkeuren wat daar gebeurt. En daarom wordt het hoog tijd dat Nederland zich vanaf nu de Hans Klok-vraag gaat stellen. En die gaat zo. Als het staatshoofd ergens op bezoek gaat, kan hij dan zonder problemen Hans Klok meenemen? Dat is toch... Ja, dat hij niet tijdens het diner wordt geëxecuteerd als je even niet oplet. Dus je belt gewoon een land van tevoren op. The king and Koenders are only coming if they can bring Hans Klok. Who is Hans Klok? He is a gay wizard. En als ze dan zeggen, no problem, pas dan ga je. Ja, ik wel. Ja, ik ben Hans Klok niet, sorry. Nee, oké. Hoi, ik ben Arjen Lubach. Leuk dat je keek. Vergeet je niet te abonneren op ons YouTube-kanaal. Dat kan door te klikken. Normaal vind ik klikken niet zo netjes, maar nu mag het. Klikken.